Die 10 geboten. Dat eerste gebod. Ik zin door God. Ik heb die eruit gehaald uit dem slavendienst. Ik heb die wat te zeggen. Het geeft niks wat wichtiger is. Het tweede gebod. Du zast mijn naam niet in de mond nemen, en wenn dat niks wär. Denk dran, wanneer du mir rüpperst, dan hör ik die. Dat derde gebod. Jeder Sonn- und Feiertag is een dag, wo ik bij du te bezoek komen wil. Du zast dan niet zo down, als wenn du keine tijd voor mij hast. Dat vierde gebod. Dein vaar blijft dein vaar, en deine Mama, deine Mama. Ze breuken deine Leibe. Denk dran, dat ook du mal alt werden darfst. Dat vijfde gebod. Du zast niet op andere mensen rumtrampelen, en wenn ze druk worden. Alle het ze er leven van mij. En wij net dat neemt, gaat het met mij te doen. Het zesde gebod. Want twee mensen tezamen hört, zast u niet ertussen komen. Het zevende gebod. Du zast de mensen niks wegnemen, ze niet er wat aanhouden, en er niks klauen. Zorg liever ervoor, dat ze alles het wat ze tot leven braucht. Dat achte gebod. Du zast niet liegen en bedreigen, en niet over andere loeien gooien. Dat negende gebod. Smoot niet dein ogen op dein naaste zijn huis. Dein huis is bij mij. Dat tiende gebod. Du zast het niet afzien op dein naaste zijn vrouw. Zijn knecht, zijn maagd, of wat mijn zus nou alles toehoort. Du vergietest daarbij wat ik voor dir gedaan heb.